Ja, als echt Limburgs meisje, maar niet dialectsprekend, heb ik een hele uitdaging vandaag. Want de uitzending gaat over het Limburgs dialect. Zowel het Nederlands dialect als het Limburgs dialect. En hoe houden we het in stand? Strakjes hebben we een boek, een cd en een reportage. Tot na de reclame bij Goedemiddag Limburg. Ja, de passie van de Maastrichtse Tini Fey groeide uit tot dit boek met cd. Achter hare heggen lagen hunneken en wiggen. Daar kwamen 7 vliegen, die wouden het hunneke bedregen. Het hunneke pakte zijn leen kapot en sloeg ze alle 7 doet. Ja, en we houden het bij dialect deze uitzending. Want dialect spreken is achterlijk. Dat is de titel van de reportage die 8 juli uitgezonden wordt bij L1. Over het behoud van het Limburgs dialect, zowel in Nederland als in België. Ik vrees echt dat dat gedaan is. We zijn tegen de kaai op aan het vechten, zeggen ze in het goed Vlaams. Hè? Echt waar. Ik vrees ervoor. Ik hoop van nee, maar ik zeg als we het niet mee doen, wie gaat het nog doen? Ja, mijn gasten doen het vandaag in dialect. Ik in het Nederlands. Fijn dat u kijkt. Dit is Goedemiddag Limburg. Hartelijk welkom, fijn dat u kijkt. En daar gaat een glaasje om. Nog wel de Hasselsse jenever. Fijn dat u kijkt. Een nieuwe aflevering van Goedemiddag Limburg op deze woensdag 19 juni. Ja, Kakkenstolemeien, dat is de titel van dit boekje dat deze maand uitgegeven werd. Een boekje met een luistercd van bijna 60 echte Maastrichtse liedjes, veelal kinderliedjes. Goedemiddag Jos van Herpen, fijn dat je er bent. En Tini Fey, fijn dat u er bent. Laten we beginnen, Jos, met jou. Wat is Opnieuw, Kakkenstolemeien. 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 Ja, ja. Kunt goed, nog. Ja. Kunt goed komen. Ja, Jos, Kakkenstolemeien is een oud Maastrichts spelske. Kinderen speelden dat altijd heel eenvoudig. 2 man de armkruis overheen. 1 kind in het midden erop en een kakkenstolemeien. En Tini gaat dat dadelijk zingen, dat weet ik zeker. En op een gegeven moment wel los. Dat heel eenvoudig klein kinderspelske. Ja. Echt Maastrichts. In elk geval de naam, Kakkenstolemeien. Absoluut. Ja. Want dat kennen we niet. Tini, jij gaat het liedje zingen. Hoe gaat het liedje? Ja, dat heb ik niet gedaan. Nu stond ik wel voor het blok nodig, ja. Oh, kom op, zet hem op. Kakkenstolemeien, veer zal het kinneke leien, van heet tot aan het brukske. Het kinneke is een krukske, van je 1, 2, 3. Wauw. Nou, hè? Tini Fey, dat is een mooie binnenkoming. Ja. U bent eigenlijk, door u is het hele boek en het cd gekomen, want u verzamelt al die liedjes. Ja, ik verzamel al jaren al Maastrichtse liedjes. En met al Maastrichtse liedjes, dan ben ik eigenlijk met de liedjes voor 1945. Dus die wat daarna gekomen zijn, die verzamel ik eigenlijk niet. Maar er is een enkel bij, boeven zeg, dat is zo leuk, dat dan nog erbij. Ja, het is een boek en een cd. Ja. En het gaat echt over die oude, historische kinderliedjes. Niet alleen over de liedjes zelf, maar ook de achtergronden van de liedjes. Wie zo'n liedje ontstaan is, als dat tenminste bekend is wie dat liedje ontstaan is. Ja. En dat staat in het boek, staat dat achteraan in het Maastrichts, Oetgelach, en in het Hollands, in het Nederlands. Voor barbaren zoals ik. Dat zij het ook kunnen snappen misschien. Nee, maar leuk dat u er bent. Een mooi boekje. Helemaal in Maastrichts dialect. Om ook dat Maastrichts dialect te promoten. En we blijven bij dialect. Want hoe belangrijk is het dat we dialect spreken? Op 8 juli is er bij L1 een reportage te zien die genaamd is Dialect spreken is achterlijk. Dat roept al vragen genoeg op die naam. Want hoe belangrijk is het dat we dat dialect behouden? Jos Tuts, een echte Hasselaar. Vandaar ook een lekkere Hasselse jenevertje, wat ook naar u genoemd is, hè? Ja, ze moesten een schone naam hebben, hebben ze dan een schone mens vergenomen. Nou kijk, ja, met hart en ziel zet u zich in voor het behoud van dat dialect. Waarom? Ja, omdat ik vind het Vlaams, via Vlaams of Nederlands, dat vind ik zo kunstig. Dat is niet echt, dat komt niet van het hart. En als ik me tellen, dan tel ik in het IJssels, in het dialect en alles. En
dat kan vanzelf. Terwijl de rest is geforceerd, dat is niet erg. En daarover, ik wil hem nog behagen. Want Gilles zei in Maastricht, staat stekken verroos. Hij leeft dan nog veel meer als betoos. En daar ben ik een beetje jaloers van. Dat is een Hassels dialect wat u spreekt, hè? Nee, dat is Noorweegs. Nee, dat is bijna moeilijk af en toe te verstaan. Ja, toch wel? Ja. Offerus. Ja, Offerus. Ja. Ja, Ik heb bijna het gevoel dat ik het moet vertalen. Of ligt het aan mij? Moet ik het in Vlaams zeggen dan? Ja, graag. Dat het dialect is veel makkelijker, dat komt uit het hart. Dat is niet geforceerd. Dat wordt verstaat je toch? Geforceerd. Dat is echt. Terwijl anders, dat kan ik niet op zijn Vlaams. Dan doe lekker op zijn Hassels. We gaan even de andere gasten aan tafel voorstellen. Iedereen kent hem natuurlijk, collega Jolien Linzen. Hartelijk welkom, Jolien. De reportage Dialect Spreken is 8 juli bij ons gezien. Jij hebt hem gemaakt. Dialect Spreken is achterlijk. Ja. Die titel alleen al. We krijgen allemaal boze mails, denk ik. Ja, Jolien, spreek jij dialect? ja zeker. Maar Dus ben jij achterlijk? Nee. Ja, ook. Ja. Nee, maar ik vind het moeilijk om met jou, want wij kennen elkaar natuurlijk al lang en we spreken altijd Nederlands met elkaar. Dus ik spreek gewoon, we spreken gewoon Nederlands. Nou. Kan, wat jullie willen. Die Alles titel kan, alles is mag. natuurlijk een beetje provoceren en dat is met een reden gedaan. Het thema van de uitzending is een stelling. De stelling Dialect Spreken is achterlijk. En daar laten we allerlei mensen op reageren. En zowel Belgisch-Nederlands als Nederlands, Limburg. Ja. Ja. En Jos is er een van, ook Beppie Kraft. Onze collega Tom Doesborg, de chef van cultuur bij L1. En Rita Jane, dat is een oud verslaggever van de VRT. Ja. En nog heel veel mensen die we op straat hebben ontmoet of in de winkel. Ja, het gaat echt vooral om die stelling. Laten we even kijken. Ja. Dialect spreken is achterlijk. Dat kan niet in Nederlands Limburg bedacht zien. Dat moet in Belgisch Limburg bedacht zien, die stelling. Want in Nederland is dat zeker niet het geval. Daar is dialect spreken even gewoon als Nederlands spreken. Ja, en zo blijkt er een groot verschil te zijn tussen Belgisch Limburg en Nederlands Limburg. We gaan het er dadelijk over hebben, maar we gaan het eerst klein pakken, namelijk in Maastricht. Kakkenstolemeijen, het titel van dit boekje met een cd. Begin deze maand kwam het uit. Tini, het begon eigenlijk allemaal met een website van jou. Het is eigenlijk begonnen met het feit dat ik me een beetje chagneerde. Dat is erger. Ja. Ik chagneerde me eraan tot de jeugd eigenlijk de oude Maastrichtse liedjes niet meer kon zingen. Ja. En toen heb ik bij mijn eigen gedacht, dat moet ik dan gaan doen. En toen ben ik in kleine kring, in de familie, ben ik PowerPoint-presentaties gaan maken met die oude Maastrichtse liedjes in. En tot ik ze zelf zong. Want ik ken al slechts... Wat voor liedjes moeten we aan denken? Zijn het echt kinderliedjes alleen maar? Nou, wat in het boekje... bedoelt ze wat op de website staat? Nou, het boekje. Laten we het even boekje. het boekje pakken. Nou, in het boekje stonden wel kinderliedjes, maar er stonden ook liedjes in die de kinderen van hun ouders leerden. En wat eigenlijk liedjes voor volwassenen waren. Mm-hmm. En meestal zien dat ook nog liedjes het taalgebruik nu niet zo subtiel is. Ja, zullen we een stukje gaan luisteren naar het cd bij dit boekje? Ja. Ja? Het regent, het zegent, de pannen vallen af. Dan komen 2 boerinnetjes en die lopen op en af. Ja, dit is wel een heel bekend Nederlands liedje, maar dan vertaald in het Maastrichts. Maar dat U kent het ook dus. En Hasselt kent het ook. Ja. Er zijn een aantal liedjes die in het Nederlands voorkomen en die gewoon in het Maastrichts vertaald zien. Heel leuk, maar er zijn ook liedjes die eigenlijk alleen maar volgens mij dan alleen maar in Maastricht voorkomen. Ja, hoe kwam u bij al die liedjes? Bent u ermee opgegroeid? Nou, ik moet zeggen dat ik bij mij thuis worden die liedjes niks gezongen. Ja. Door mijn tantes en door mijn ouders. En dat liedje Kakkenstolle Meijen, hoe dit beukje nog genoemd is. Nou, ik kan me rappelleren tot mijn pa en mijn ma een stuk maakten. En tot die daar op zaten. Tot ze met me schoggelden van de 1, 2, 3. Ja, maar nou zag u had het gevoel bij de jeugd van tegenwoordig, die Maastrichtse taal gaat verdwijnen. Ik maak me daar zorgen over. Is dat een beetje de reden van die website en dat ik dacht, nou, ik ga er wat aan doen?
Ik denk, in ieder geval, ik had al een aantal liedjes bij elkaar, die kost ik van vroeger. Ik kreeg van allerlei kanten liedjes aangevuurd. En ik heb bij mijn eigen gedacht, zo, nu heb ik de gelegenheid om die eens bij elkaar te houden. En door mijn zoon, Camille, die heeft me er toe aangezet om een website te maken. Want een website maken, dat was eigenlijk niet mijn ding. Nee, dat ik kost een PowerPoint. Van wie wel? Ik kost een PowerPoint-presentatie maken, maar zei, mam, ik help dich wel. Ja. En dat is ook inderdaad gebeurd. Uiteindelijk wordt het opgepakt. Jos, dan komen we even bij jou. Jos van Herpen, we kennen jou natuurlijk allemaal als een van de zangers van Zijoen. Maar jij bent tevens zit je in de werkgroep die dit boek heeft uitgebracht. Wie kwam op het idee om daar een boek en een cd van te maken? Van die site dat eigenlijk? Dat is inmiddels al 3,5 jaar geleden geweest dat iemand mij benaderde, Jan Gilles, een man op leeftijd mag ik wel zeggen, die kleinkinderen heeft en eigenlijk graag die kinderliedjes naar zijn kleinkinderen zou willen zingen. En dan, ik ga nu even naar Maastricht trouwens. Ik kreeg het ik was hier op de show. En op een gegeven moment zei dat tegen me, Jos, ik zou toevallig in een café in Maastricht. En Jos, ik heb vanuit een groepje voor me die dat op cd gaat zetten. Dat gaat mij doen in ieder geval, ter behoud van die liedjes. Want je kent de liedjes niet meer. En met firma's zijn we van de slag gegaan, puur particulier initiatief. En we hebben daar gebruik gemaakt van onder andere natuurlijk al die gegevens van Tini. En dan even over Veldeke Maastricht aangeklampt. En die hebben dus al het werk eromheen uit handen genomen. De PR, de financiën enzovoort allemaal. En veel hebben dus puur kunnen richten op de inhoud van het boek. Puur die liedjes. En we hadden er heel veel. En de Maastrichts dialect waarschijnlijk. En het Maastrichts dialect erin natuurlijk. Hè. Ja. En van het eind kwam het aan, het boek, maar zoveel niet uitbreiden. Bij een boek over liedjes is het natuurlijk wel heel leuk als er ook een cd bij komt. En als je een cd maakt, is het misschien ook nog leuk als er dan even een karaoke cd gies, dat de lui het zelf met kunnen zingen. En van het eind kwam het aan, en daarom heeft het nog 3,5 jaar geduurd. We hadden ook niet echt een doellijn om een einde te maken. Dat was geen plan, maar er was wel een doel om het Maastrichts dialect gewoon meer op de kaart te zetten en zorgen dat het niet verloren gaat. Die boek die gewoon dadelijk ook naar alle scholen toe. Elke klas in Maastricht krijgt het boek aangeleverd, gewoon gratis, om daar met te doen ook. Want is het jullie doel om bijvoorbeeld Maastrichts dialect weer naar de scholen te brengen? Dat kinderen gewoon automatisch Maastrichts dialect leren? Ja, absoluut. Want ik weet nog goed, toen mijn jeugd, toen waren er de LP's van de Zingende Potsvrouw en daar ben ik met opgegroeid. En die ken ik nog van boete allemaal. En oké, LP's worden niet meer gedraaid. Nu hopen we dat dit de opvolger wordt voor de jeugd, voor de toekomst. Ja. En hopelijk over 50 jaar dat weer iemand anders dit oppakt om daar weer bij aan te gaan. Ja. Dus de behoud van dat stukje cultuur, Maastricht, daar lopen zoveel talen rond, door de universiteit, zoveel vreemde lui, maar dat we ook een stukje eigen cultuur bewaren. Ja. Dat heeft ook een plaats in Maastricht. Hoe belangrijk is dat we dat dialect koesteren en dat we inzien van jongens, geven door aan de volgende generatie? Ja, het is zo gemakkelijk, zo gemakkelijk om te zeggen, van gewoon verstoppen ermee, we gewoon wel op in de grauwe massa. Maar laat eens een beetje kleur proberen te houden. Hè. Ja. En dat is toch een eigenheid, en Tini geeft dat eigenlijk ook al aan. En Jos ook, dat is een gevoel. Het is misschien een taal van het hart. Hè? Ja. Het is, die liedjes, dat is eigenlijk aan de taal, dat is de ziel van de Maastrichteneer. Zelfs Theo Bovens ziet dat, hè? Ja. Dat het de ziel van de Maastrichteneer is. En zo zal elke stad dat hebben. Nostalgie misschien, voor dich ook. Want het is natuurlijk, het zijn liedjes van vroeger. Ik kan me ook voorstellen dat ze allemaal fijne herinneringen met zich meebrengen. Ja, dat sowieso. Want dat merk ik als ik kom ook met presentaties van liedjes in bejaardenhuizen. En die lui die zingen die liedjes allemaal met. Ja. En die vinden dat geweldig. Maar dan moet ik altijd voorzichtig zien dat ik genoeg liedjes heb die ze allemaal kennen. Want als er een liedje bij is wat nu gaat onbekender is, dan betrekken die gezichten gaat. Die zijn niet meer de voor om een nieuw liedje te leren. Ja, een nieuw liedje te leren. De ziel van Maastricht, die taal gepromoot bij jongeren, door veel al ingezongen bekende Maastrichtenaren. Laten we nog een klein fragmentje luisteren.
Dat is 10 minuten. Oh, dat ben jij. We hoorden eerst Fabrizio Ja. en dan En dan- zing jij. Ja, Maar Jos, jij zingt ook mee. Beppie Kraft, een Ja, noem ze heleboel maar op. mensen. 20 Maastrichtse artiesten doen hier zomaar aan mee. Zeiden Ja. ook meteen, ja, dat doen wij. En de platenmaatschappij heeft er ook, kijkend naar jeugd, het zijn oude liedjes, maar toch in een nieuwe jasje gestoken. Ja. Dus ze hebben er toch bepaalde ritmes aan verbonden die jeugd misschien gaat aanspreken. Ik heb meer aanspreken als de eenvoudige ritmes, want heel veel liedjes lieken ook nog op elkaar. Is het een idee, bijna een blauwdruk voor andere dorpen en Nou, steden om dit te gaan doen? Absoluut, denk ik. Ja. Want, Dat is eigenlijk ook waar jullie naartoe ja, willen. absoluut. In Limburg, Belgisch Limburg, maar Ja. ook Nederlands Limburg. Mochten jullie informatie erover willen wie verder het aangepakt hebben, kom maar gerust langs. Hè. En Veldeke zit overal natuurlijk. Daar kun je ook aankloppen natuurlijk. En het veel kijken hebben de of de- blauwdruk. En laat maar komen. Ja, Geren, mooi. chic. Mooi boek. Kakkenstolemeijen heet het. Echt voor Maastricht. En wie weet. Jos, aan jou de vraag. Straks mogen we er trouwens één weggeven, dus blijf kijken. Jos, zou dit iets zijn voor jullie? Voor... Ik zou het onmiddellijk doen. Ja. Ik spreek nu ook maar Nederlands. Hè. Nee, maar in Hasselt is het niet meer zo gelijk het geweest is. Wat Het is dialect het? gaat achteruit. Ik zeg, 30 jaar geleden hadden wij revues. In tentjes sliepen ze om kaarten te krijgen, om tickets te krijgen voor het cultureel centrum. En nou, ik denk waar dat er nog ligt het één aan? zanger is die in Dassel zingt. Ja, waar ligt het aan? Dat is Jos. Ja, jij zingt zelf in Hasselt, maar waar ligt het aan? Ik weet het niet. Ik zing nu bij de Stoopkes, hè, dus bij Geneverliedjes. En wel, ik heb een cd opgenomen. Ja. 13 liedjes in het Nederlands, 2 in het Essels, om dat maar te stimuleren. En één daarvan, dat zingen ze allemaal, daar is geen probleem in Hasselt. Maar het marcheert niet meer. Nee. Als de burgemeester zelfs geen dialect meer kan. En een ras echt geboren in Maastricht, in Hasselt geboren. Het is erg een virus hier, Metske. Julien, jij bent een reportage daarover gemaakt, Ja, dat over klopt, dat ja. dialect in Nederlands Limburg en Belgisch Limburg. Wat heb je dan ontdekt? Ja, ik moet eerlijk zeggen, ik heb er nooit zo bij stilgestaan. Ik ben ook in het dialect opgevoed en daar heb ik nooit over nagedacht. Thuis spreek je dialect. En, Klaar? Ja, met vrienden. En over België wist ik verder ook niet veel over Belgisch Limburg. Dus ik dacht, dat zal daar wel hetzelfde zijn, dan zie je. Maar er is echt een groot verschil. En de titel van de reportage, Dialect spreken is achterlijk, die is ook verzonnen door iemand uit België. En dat komt niet uit de lucht vallen. Nee, Want dat daar merkte is Beppie Kraft de ook al. status is heel anders. Ja, Beppie Kraft zei dat ook, hè? Die vond ook van, dat bedenk je, in Nederland is dat gewoon heel anders. Laten we kijken naar een fragmentje van Beppie Kraft nog. Voor mij is het goed verschil in de status tot als je in Nederlands-Limburgs niet dialect spreekt. Tot ze dan kak bist, tot ze dus daar meteen dikke nekken bist, wie ze dan Belgisch zeggen. En in Belgisch-Limburg is dat juist andersom. Als je dat dialect spreekt, dan bist je minderwaardig. Dan is het boers en plat en niet ontwikkeld. Jos, is dat de verklaring daarvoor? Ik weet niet of het een verklaring is, maar ik denk dat het meest logische is. Dit klopt wel, zo Ja. leeft het wel. Het is alleen aan de Maaskant, daar wordt nog veel dialect gesproken. En voor de rest, als je dialect spreekt, dan ben je, zoals Beppie zei, achtergesteld of niet ontwikkeld. Of... Ja, ik denk dat de achterbuurten, daar wordt nog dialect gesproken. Ja. En toch Maar ook dat is- in Nederlands Limburg is dat ook wel hier toch zo in het algemeen. En ja. Men voedt ook kinderbewust Nederlands op. Ja. Om dat te voorkomen dat de kinderen dadelijk achterlijk worden verklaard op school. Toch, misschien is het een beetje erger, maar ik denk ook in Nederlands Limburg speelt dat zeker ook wel. Maar aan de andere kant, onhoest, de kan soms ook in het Maastricht, of in ieder geval probeert. Is hem En dat is dan draaien, alweer een teken. Ja, dat zou ze in Hasselt of ergens anders in Belgisch Limburg, denk ik, niet zo gauw zien dat in de burgemeester dat deed. Maar hij in Maastricht wordt er vroeg een tijd geleden gedacht van, als we de kinderen het Maastrichts leerden, dat heel slecht was voor ja. het Nederlands. Ja. Terwijl dat helemaal niet zo is. Het tegenovergestelde is waar. Want? En ik zal je eerlijk vertellen, vroeger, als ik Franse les had en ik moest even weten wat voor geslacht tot het woord had, dan zag je het even in het Maastrichts en dan wordt goed. Maar Echt dat, ik waar? zie, Dus je ik hebt er zie ook dat- hulp aan. Ja, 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 ja. ik zie toch de Amsterdammers die spreken over de kat. Hij lag met zijn jongen op de zolder. Dat zal een Maastricht in Noets doen. Nee.
Het is bewezen, Schemmer, dat degene die een dialect wordt opgevoed, vooral Limburgs dialect, veel beter Nederlands praat later. Als Hollanders staan. Ja, het is wetenschappelijk bewezen als kinderen Nederlands en dialect leren dat ze meer sneller talen oppikken. Omdat ze al jong leren dat er verschillende talen ontstaan. Jos, nu is er een reportage gemaakt. Jullie zijn in Nederland en in België over de grens gegaan. Waarom hebben jullie dit gewild in België? Is het echt om dit mensen is gewoon wakker de te actie schudden? van... Vroeger was de ABN. Je moest ABN praten. Ja. En dat is op de scholen erdoor geramd. Tot en met. En daar is het fout gegaan. Plus, maar dat hebben jullie ook, dat begrijp ik niet, dat zoveel mensen van buiten Assel en Assel zijn komen wonen. En wij passen ons aan die mensen die komen erin wonen, terwijl zij zich eigenlijk moesten aanpassen. En dat is wat de burgemeester hier in Maastricht doet. Ja. Die komt van de hoge noorden, bij wijze van spreken, die leert Maastrichts. En bij ons... Is dat onmogelijk? Nee, het is fout gegaan. Sorry, even een journaliste van VTM die zegt, vroeger ging het inderdaad zo, we moesten ABN spreken. Dat zit ook in dialect spreken, is achterlijk. Kijk even. Er was een beweging in mijn studententijd. Ik ben nog promotor geweest van de ABN-kernen. Dat wil zeggen, dat was op poten gezet voor de secundaire scholen. Het kwam uit van de Universiteit Leuven. In 1951 is dat begonnen. En dat werd dus gepromoot, algemeen Nederlands spreken in het secundair onderwijs. Wij kregen zelfs straffen als wij dialect spraken. En dan werd er zo in gedrild, doe dat uw kinderen niet aan, laat ze meteen algemeen Nederlands spreken. Ja, kun je dit nog herstellen, Jos? Want dat is waar je nou op zoek bent. Het is met kleine stukjes. Dus ik heb ook in het onderwijs gestaan. En als ik een klas binnenkwam, ik begon in het dialect en ik eindigde altijd in het dialect. Omdat toch maar een beetje, dat ze dat vertrouwd in de oren kwamen. En in het begin moeten ze daarmee lachen en daarna proberen ze dat na te doen. En het zijn die kleine dingen, die kleine prikken, dat moet je hebben. Ja, zoals deze reportage. Ja, natuurlijk. wel. Het is misschien wel een vorm van bewustwording. Wat ik heel grappig vond, was Rita Jane, die dus vroeger heel erg dat Nederlands gepromoot heeft. Die zegt nu, ja, ik leer mijn kleinzoon wel sommige Zonhovense woordjes. Want ik vind het wel jammer als hij het niet meer kan verstaan. En ik denk dat veel mensen pas waarderen wat ze hebben, of dat iets heel mooi is, dat ze dat pas zien als het bijna al verdwenen is. En dat is nu een beetje aan de hand, denk ik, in Belgisch-Limburg. En misschien ook wel bij ons, ik weet het niet. Nou, daar ben ik eigenlijk niet zo bang voor. Ik vind dat het dialect in Maastricht, ik spreek alleen over Maastricht, erg leeft. En die zien op Facebook dat er allerlei pagina's komen die gewoon over de geschiedenis van Maastricht en tot er commentaar gegeven wordt in het Maastrichts dialect. Nou, ik denk dat ik ook steeds meer mensen ziet die willen trouwen of een doop in dialect doen, hele kaartjes in dialect, omdat ze toch misschien wat meer terug naar die roots willen. En dat ook de waarde er opeens van inzien. Een stuk veiligheid, dat heeft met alles te maken, denk ik. Hele maatschappij, er komen zoveel invloeden van alle kanten. Maastricht ook, hè. Dat is zo multi. En mensen gaan dan bewust op zoek naar dat kleine, die eigenheid. Ja. En ik denk dat Facebook werkt daar perfect aan mee. En een ander boek ook. Maar ik denk dat veel jongeren, bijvoorbeeld als ik naar mijn vrienden kijk, wij sms'en of appen altijd in het dialect. Dus wel, ik denk niet goed gespeld. Nee, wel voor Nederlands. De intentie is dat. Maar dat is heel normaal. Ja. Dus aan de andere terwijl kant... dat nog een stap moeilijker is, hè? Het schrijven, hè? Ik heb het gezien. Maar dat is eenvoudig. Verstaat je Bieg als je iets schreef? Ja, helemaal niet. Ja, maar nou komt er een reportage. Wat willen jullie dan nou? Willen jullie meer één zijn met het Nederlands Limburg? Wat willen jullie meer bewustwording? Alle raad die ik hier kan krijgen, pakken. En dan zou ik bij een paar bewindsmensen bij ons willen gaan en die zeggen zich, kijk, daar kan het, waarom doen wij er hier niks meer aan? Ja, maar wat is voor u dialect spreken? Puur natuur. Tini, voor jou? Ik voel me Maastricht neer en ik spreek Maastrichts.
Maar ik heb ook momenten dat ik me Nederlander voel. Bijvoorbeeld als ik het Nederlands elftal zie en die zien daar een voetballen. Dan voel ik me Nederlander. Als ze verleren, dan voel ik me Dan zeg ik, mijn god, wat een surfers. Voor jouw dialect spreken? Ja, het is wat het dichtst bij je staat. Het is een beetje, het hoort ook een beetje Taal bij van je thuis. hart? Ja, Misschien. waar je vandaan komt. Jos? Ja, ook een stukje veiligheid, geborgenheid, vrienden onder elkaar. Hè. Ja. En dan maak ik best een vreemde een Nederlandstalige bij zitten. En dan pas ik me gewoon nog aan. Hè. Dat vind ik ook dat iedere Maastrichter moet doen. Ja. Hè. Maar hopelijk gebeurt het ook dat het ook die Nederlandsstaligers zich aanpassen een beetje aan Maastricht. Ja, en dat het hun cultuur is. Ik vind het spijtig dat ik het niet spreek. Dus ik snap, ik zie dat ook zo. Ik denk altijd, het is wel een heerlijk gevoel als je samen dialect kunt praten. Dus, Over jaar. Dan vond ik me strees. Vergeef je privéles. Probeer net te lezen. We geven een boekje weg. Kakkenstollemeijen, dat is het boekje met de cd erbij. En de vraag is dan deze keer, wat is dat nou eigenlijk, kakkenstollemeijen? Stuur uw antwoord naar goeiemiddag@l1.nl en dan wint u wellicht het boekje. U allen, voor Limburgs wijsheid, dank dat u aan tafel was. Drink nog lekker een borreltje. Voor u bedankt voor het kijken en morgen zijn we er weer met de aflevering van Goeiemiddag Limburg. Dat weet je niet achter. Nee, helemaal niet. Helemaal niet.